So Benny, ek gaan by jou begin. Jy is 'n oud leerling van die skool. Jy het die standaard hoog gesit toe jy self meneer Oofie was. Baie oud. Ons is op Jubilee. So, vertel ons bietjie, what do you think of the challenge tonight? What do you think of the show? How's it changed since you've been on that stage? Hello guys, it's baie lekker om hier te wees. Hello everybody. Guys, it's amazing to be back. It's really, really, really cool because some things hasn't changed, and it's the kids that are amazing. Really, you guys rock. It's super, super, super nice to see all of you. Larry oulike kinders soos al die juffrouens heeltyd vir my sê. Die juffrouens hierso wat nog almal hierso is, toe ek hier was, hulle lyk nog presies dieselfde en ek vra wat is die geheim? Hulle sê die kinders is oulik, so ons word nie ouer nie. And it's true. Ek was meer Oofie geweest, maar ek weet daar was 'n fout met die punte. Ek was eintlik meer persoonlikheid en titel het net per ongeluk vir my gegee, maar ek sal dit vat. My pragtige vrou kan nie vanaand hier wees nie, maar ek het my ander pragtige vrou gebring, my ma, Susan. Sy het my vir 'n goeie 6 jaar hoërskool toe gery. Ja, ek was 6 jaar op hoërskool, los my. Anyway. There we go. So you see, he was a mommy's boy here. Sorry, did I just say that? Debbie, being a first princess, doing all these pageants, what do you think of the challenge tonight? So, hello everybody. I just want to say it's really a privilege to be here, and there's a lot of talent. And I think one thing that we can take from this is you don't need to fit in, you just need to stand out. Whoever you are, just show who you are and everybody will see it. And I just want to applaud everybody that's on stage. It takes guts to be there, and well done to everybody. Now moving over to John here. John, you being a former Mr. South Africa, you know what it's about. What are those people going through at the back now? What's going through their minds? Should the crowd get involved now? Doesn't going to change the scoring moving forward? Good evening, goeienaand. So firstly, I could just say thank you for inviting me. I don't think they knew that I'm an old Bonnie when they invited me. Sorry, I don't think that ek hier kan wees. Also, can I just say, after seeing them all tonight, ek dink nie daar's 'n plastic sak oor hierdie loop nie. Daar's nie 'n jean hierso te koop iewers nie, is nie denim enigstens nie. And so just to answer your question, firstly it takes a lot to do this. It really does. It looks, it sounds fun and the crowd is behind it, but it's difficult. It really is difficult. You practice during the week and you do this, and it's not the same thing. When you walk out of the stage, it's something different. So, hands down, these kids are amazing. Really, really. I judge at a lot of schools, and I must say, besides the fact that it's their Jubilee, really big round of applause. Really. Yeah, there you go. Thank you, John. David, I'm going to come to you. You do a lot of international pageants. How does the Oofies compare to some of those ones? Good evening, ladies and gentlemen. Again, thanks for inviting me back. I did do the judging here 3 years back, and I did that for 3 years before that. So to come back was quite an experience. To answer your question, looking at the international, when you're having the competitions, and looking at what we're seeing here, all I can say is that I'm absolutely amazed to see at a school level the professionalism that's come out in this competition. So we've got an amazing show. It was really well put together. Choreography, etc., is really stunning, and the models have really brought their A game. And all I can say, it's, as John rightly said, it's extremely difficult when you're walking up on that stage. No matter how experienced you are, the butterflies are in the stomach. But what I can say is that there's some amazing talent here, and all I'm appealing to is those moms and dads, do not let that talent go to waste. There's some of these ladies that did exceptionally well here, and I believe that they've
they should be looking at something, in the future in a career base that they could actually use. So all I want to say is congratulations. There we go. Before we get this show on the road, I just want to find out, have you settled down? You now in the wood, yeah? You this side. What do you think of tonight? How does it compare to competitions you've judged? Goeiedag, dames en heren. My naam is Khanya Gentindi en ek is Mrs. Gauteng 2024. So I'd like to say congratulations firstly to the teachers, to the parents for the wonderful job that you guys did. I looked at them when they were walking, I'm like, why do they get that confidence? I mean, I was shaking when I was walking there, and they just come like, the attitude. I mean, it's pretty clear that the future is very bright. And I would like to say all the best to the finalists. And sitting here is the most difficult thing ever, because I'm like, okay, this is the one. Then the next one comes, I'm like, oh yeah, this one is the one. Then the next one comes, I'm like, So congratulations to everyone for making it so far. And yeah, these kids are very talented. They are not only the TikTokers of today, but you can see real talent. Let's give a big round of applause to the judges. These guys have got a tough one tonight. So I want to do, ek voel nou amper of ek in die kerk is, ek wil die volgende aankondiging op bedankings doen. Ja, kom ons dit gaan doen. So I believe I need to have runners. No, is my runners hier? Ja. Yes, meneer Nel, waar is meneer Nel? Meneer Nel, I gotta tell you, I salute you. Your staff is on point. Your leerlinge is gemanierd and well done. Big up to you. You did something right. Give you guys a big round of applause, please. Yeah? Is julle reg vir jullie? Nog nie? Alright, so kom ons hardloop gou deur die bedankings. Ek het so 51 van hulle, so ons gaan gou deur die later. Weet jy, die junior dames se hare en make-up nie mooi vir julle vanaand nie. En is mooi omdat Marika en haar span van Beauty on Wheels dit gedoen het. Kom ons sê vir Marika en haar span van Beauty on Wheels, let's give them a big round of applause. Julle het gesien op die pamflet en op die pamflette wat julle daar by julle, ek dink ek is al die sponsors van vanaand. So ons wil vir julle baie dankie sê, groot of klein. As ek julle gemis het, dan kan julle met meneer Nel praat maandag. Die komplimente kom na my toe, die komplitsgenoot. Ons wil net baie dankie sê vir Moleko Printers, wat die program en kaartjies vir ons gesponsor het. Ons gee julle 'n groot round of applause. En dan hierdie team, ons moet letterlik op ons voete staan vir hulle. Die ouens van Pro AV team daar agter, die DJ Sound Lightning guys, let's give them a big round of applause. Yes, hulle maak ons goed klink. Well done guys, yeah, it's Ryan, you and the team at the back there, you rock. Wait. Okay, I missed that one. En dan Hannes de Wet en sy span werkers wat die saal vir ons skoon gemaak het en reggepak het. Baie dankie Hannes. Ons gee hom 'n groot rondklap. Sonja Bester vir die mooi maak van die badkamers. Hulle lyk baie nice. Ek het die hele middag daar gespandeer en ek is so nervous. Sonja, dankie, dit lyk amazing. Dan wil ons net baie dankie sê vir Becken Food vir die borg van die krone en die sashes. Vanaand, julle gaan hulle 'n bietjie later sien. So ons gee hulle 'n groot ronde van applaus daar. Oratile, waar is jy? Ek dink sy hart loop rond hierso.
Orantile. You see, sometimes the behind the scenes people need to get the biggest round of applause. This young lady has been amazing. Well done, you're a rock star. And thank you for looking after me as well tonight. Thank you. My wife will say you can have him for the next week. Thank you, Orantile. Appreciate it. Dan Dian Strauss. Wat? Dink jy? Is hy ook agter? Dian, baie dankie vir al die pragtige foto's wat jy neem. Ons waardeer dit. Ek weet nie waar jy is nie, maar well done. En dan gaan ons vinnig hardloop hierso na Adrian Maree. Waar's Adrian? Adrian, kan jy hier na toe kom? Kan jy styl sien? Adrian Maree. So this gentleman was the choreographer for this entire show. Every step was played by him, and he was not the finalist. We thank him for his time that he sacrificed, and I must say, what a show. So just wait here, we want to give you something, just a token of appreciation. Here we go. Let's give Adrian a big round of applause. Right, was Adrian van Dijk. Adrian van Dijk van ABV. En ek gaan nou sien hoe mooi hy die junior girls in die cocktail dresses en boutjas. All their evening dresses and their suits for the finals. Adrian, you're a rockstar. Well done. From the team here, all the teachers are also being dressed by you. They're going to see them just now. They're going to be rock stars. But amazing. I saw you last year. I thought your outfits for the seniors were amazing last year. I can't wait to see what you did this year. But well done. Just right here. We just want to organize your outfit with Nahutab. Here we go. There's something for you. Let's give Adrian one back a big round of applause. Thank you so much. Ja, Adrian het ook die seniors se hare en make-up gedoen. So, very, very cool. Alrighty. So, kan ons 'n groot handeklap gee vir ons judges hier vanaand. Guys, you've been amazing. Thank you for giving your time back here. We appreciate it. You know how busy you guys are. Thank you. It means a lot that you are here. It's a privilege to MC a show where you guys are rocking. So, I can't wait to see the outcome. I think it's going to be unbelievable. Alright, ek het nou amper gesê, the force is weer los, maar kan ek net die force hier so kry? Waar is die force? Kan ons haar team hier so kry? Mona Grobler, Clinton Verreen, Paula Pretorius, Debbie Robertson, Lizana Beskafni. Guys, this is the team that's put everything together. Without these teams, tonight wouldn't have happened. Let's give them a big round of applause. What a show once again, you guys rock. Thank you for tonight. And who knows, we might auction that up a little bit later for next year's show. I don't know, let's see. But have fun, thank you so much. We really appreciate you guys. Here we go, let me talk to the team. As wat ek weet vir die Andy Heineke, die helft in the door, sê bye bye Andy. Babelo Marapane
Thank you for running up and down with the scorecards. Now I know how Benny won. Because the judges saw a 6, yeah, and they thought a 5, and they wrote a 7. That's how you got it. Because it's quite a way there to change it. So there we go. And then Bianca Dempers and Regina van der Poel. Hulle is van Praat Voorwaarts Scooters net. Hulle is die judges wat al die nommertjies indruk agter. Hulle is so daar agter as jy kan sien. Hulle daar is hulle hande is vry. Hulle druk nog nie al die nommertjies daar nie. Okay, if I miss somebody, I'm really sorry. You can send something to my Facebook page and just complain there. But I'm really sorry. Are you in the mood to have fun? Alrighty, so we got a little bit of a surprise for you tonight. Do you know who Justin Vega is? So Justin Vega is the DJ. Do you know early song Potter? You know that beat? So Justin Vega is the guy that created that sound. He's the guy behind that sound. So we thought it was good because it's just Potter did Axel murder. So we got early with Justin here for you tonight. So ladies and gentlemen, put your hands together for Justin Vega featuring Early B. Justin Vega, Maggie Dove. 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 Dixie Jones, Jiggers, Justin Vega, Maggie Dove.
till I can get my satisfaction. Push me, and you just hurt me, till I can get my satisfaction. Tonight's gonna be a good night.
Justin Bieber die ding gemaak. Maak geluid van Justin Bieber. Laat jy so staan en 'n bietjie langer lyk met sommer. As jy gereed om wat vandag gaan gebeur. Ou vir die man nie ken my naam is Olivier, ek kom stryd van die dan af my see. En daar is boemen daar, al die pad van P.E. Girlfriend, ek het baie veel gehad, want ek is uit aasgeme. Maar moet nie waarom nie, vanavond gaan ons een lekker tydje. Wie gekom vir een lekker tyd vanavond? So, ok, as jy gekom het vir een lekker tyd, gaan ek gewoon eerst iets vraag vir julle. Kom ons maak geraas van allemaal wie die by mekaar gesit het one time, as jy lief sê, dankie. Ons sê dankie van die models, hulle baie prachtig, wie ever hulle rokke en alles, sê dankie vir allemaal, mekaar, ons niks van ons. Dan is daar die sound, die lichte, die meneer, die skool is 50 jaar oud, ons van ons. Ons is dankbaar. Belangrikste van alles is, ons sou nie die ding gecelebreid het sonder julle nie. So maak geraas vir jouself van jy is die soort vandaag. Lekker. Ok, Justin, as gees is so vandaag. Lekker. Sit jy daar, gaan we nie nog onthou asjeblief? Hou jy as wat? Hou jy? Nou bouw saam my. Die gaat ons brein moet vat. Van die asjes en ek moet pak. Hey, wat wil jy my so skyn moet pak. En kom bitters, ek jy bitters. Hey, hey, ja, sy is brein moet vat. Van die asjes en ek moet pak. Hey, wat wil jy my so skyn moet pak. En kom bitters, ek jy bitters. Hey, ja.
because I feel I will myself last night. As you know, check out the judges. Right, move back. So the next is a nigga move back. Hey, I'm on the list, it's like move back. My carpet is in the niggas. Hey, I got just right, move back. So the next is a nigga move back. Hey, I'm on the list, it's like move back. My carpet is in the niggas. Wait, dami kasi ito na lang vice ma. So alam mo ba siya that? Vice na kayo tayo na score na pass ay kra. Refusyon mo rin wala na sa slay ma. Kung 500 pa sa stato mo is place ka. Yes, eko. Yes, eko. As you get the beat, sika. Ang malileko. Request lang yung dude. Ang ek, maduna nila, dude ang blue. Hindi may menos as menos sa blog. Jolly sa pulang rin. Fair moves, drum shot, good goose. Eh kaya daw ka, may beat ng couscous. Kaya pala magdulo na siya sa couscous. Alam yan ang makarasa ni Plek doon. Sila niya sa akin, payo fair ka rin yung yala-yala ka din, no? Niya sa akin. Do you want some more? Nakikala. As mensen het gewoon mee zo vandaag niet. Die constant met die grootste dromen gaan jou iets neerleggen voor jullie. Als je droomt met chommy, als je droomt met girlfriend, weer elke dag hard aan jouw droom. Die allemaal gaan jou zien waar je wil zien. Die allemaal gaan zeggen, ja, je kan het doen niet. Dan gaan bij mensen, ik vreselijk voor jou. En dat er nog omgekeerd gaan zeggen, je moet het maar niet doen. Maar wat ik voor jou zeg is, ons weet hoe gaan het uitdraaien, maar het beste wat jij kan doen is het maar niet werken naar droom, verstaan je wat ik zeg? Zo wat ik ga doen is, ik ga nog een song doen. Want ik hoor je samen met een paar vrienden van mij gedaan, maar omdat het zo droom gaat, moet het oefenen. Zo die is mijn warm-up session, jelle. Zoals een aanvader, wie speelt mijn warm-ups doen? Jammers moet warm-ups doen. Ik is een ruimklitser, zo ik moet nog klits laten ik lekker warm raken. Justin Bieber, speel voor iets lekker aan me. Justin, saya coba lagi dia. Awal itu, post with Kiki. Make some noise! Shakuya, shakuya. Shakuya, shakuya. Shakuya, shakuya. Shakuya, shakuya. Kalau malas tak yang langsung kita sila kaya sige mo ng reaksi. Hindi mo sa mayasa ng klase niya sa mayasa na sa iyo. Kasi dyan ako. Pag-ilakas ka nila aligis, pag-nagpapagpipag sa aligis, okto, naman yung mga okto, pag-nagpapagpag sa aligis,
verras van jullie zelf, jongens. Als jullie nog hier. Al jullie baie keer aan wonder die mensen, waaroor rap Alibino eigenlijk? Ik rap oor alles wat mensen deurgaan, wat ik deurgaan, zodat ons allemaal die song kan luisteren en kan relate, man. Verstaan je? Ik wil connect met jou, niet zo mee. Met jou. Met jou en met jou en met jou en met jou. We moeten allemaal connect. Nou, als één ding wat ik gedoen heb, ik rap al van school daar af, jullie. I love you too. Nobody knows. Maar kijk eens zo. Op een matriek. Een matriek met zo'n was ik zo kort. Nee, weer, ik was zo kort in de matriek. Maar ik heb grote dromen gehad. En het enige wat ik kon kwijt doen, was rap. Zo ik heb zo'n paar vrienden ook gehad. Hun naam is MC en Ajimi. Dan kom ik vertellen nog wel iets. Ik heb gepraat van dromen, hè jullie. Zo ook een check die dat uit. Als je droom hebt, dan gaan baie keer een stopblok omvullen. Dus voor ons kon die radio toe gaan, toen ons onze series met de review kon. Mijn microfoon was, wie speelt Call of Duty? Oh, jullie kennen onze headphones met die mic, hè? Ik heb die mic afgebreekt bij mijn mic, bij de headphone. Toen zet ik cycles, swalkers, zet ik hem voor, hij is mijn popfilter. Ik zet hem zo in die lijn, en ik schreef die lijn toe. En ik zet die plak van die dat straight in die PC. Hij was met mic, hoe ik mijn songs gemaakt heb. Zo mijn kwaliteit was bij je slecht. Zo kon die radio toe gaan. Zo dus hier die mensen bij die radio van, oh, die song kan niet redden op die radio spelen van die kwaliteit is goed. Het is een goede song, maar die kwaliteit is goed niet. Maar toen zei ik ook, hij is maar niet de dier wat jij zegt, ik kan niet ingaan. Ik weet van het dier en ik kan één achterdeur. Zo dus zei ik, oké, als dat een radiostatie is, dan ga ik mijn eigen radiostatie maken. Zei ik voor mijn choice. Ik zei voor mijn choice, krappen hoe zak. Je hebt zo'n krappen zijn zak. Hij haalde zijn phone uit. Rijdt maakt zijn phone en zegt, een Motorola V550 euro. En het zo'n krappen zijn zak. Hij komt een 50 cent uit. Ik zei, nee, die andere zak. Hij haalt zijn phone uit. Een Samsung E250 euro. Nou, wat ik jullie wil zeggen is, wat ik duidelijk gezien heb was, elke jong persoon in de cellfoon in de zak gaat. En die kwaaiste feature op je phone duidelijk was Bluetooth feature. Bluetooth, niks anders zoals het Spotify, iTunes en dat gaat. Zo dus zeg ik, oké ons, als die radiostatie zo werkt, dan zet ik als mij naar die radio aanzetten, jou aanzetten, dan spelen we misschien het. Maar ik heb Bluetooth van mij af naar jou toe, ik heb Bluetooth van jou af naar haar toe, en zo en zo en zo en zo, en dan heb ik allemaal onze song. Zo dus zeg ik, oké, zo gaan we onze songs uitgeven. En die song is makkelijk een song wat ouder als beste van jullie is. Van ik was zo kort om het te doen laten zeggen. Maar nu ga ik die naam gooien voor jullie. Die song zijn naam is Dagstroef met jou. Let's go! Als we nou hier! Lekkertjes! En nou die song is lekker! Hij is lekker oud! Maar nog niet oud die wel vriend. Je kan je best nog schudden van lekkertjes! Hey, als we hier 3, 2, 1, okay now! What's up on the time? Not long ago, but you just know what I get now. Used to walk down the street, the way used to beat me, the other always stay like vegetables. She used to like me, always used to eye me. Ik zou dat niet draaien. Zeg het zijn maar aan je streep, al raakt op mij een GP. Ook kan ik dat dat bieden. Dat was dus een Justin, als je gaat op aan een PE. Biggie ziet er nice. Oh, was ik zo lijkje. Oh no, oké, af en ja, de dag die zelf nog prankie. Als we al was het een pak. Biggie aan jou. Oké, nou kijk gewoon dit tijd kijk toe. Mijn broer zijn vrouw nog aan toe. Kijk daar mooi neer, hier meneer. En ze dagstroep, oeh, I think she likes me. Mama ken het nicely. Mama, jij is ouder. It's a whole story. Alle kan niet curly. Mijn broer, je kent genoeg als. Hey, check it out. Okay, I'm walking down the street. Op de Ola on my feet. I don't bother. But I think she's calling me. I think she likes me. Always wants to bite me. Now I'm trying to but you call me in the 90. Sing my boss, she rocky. Yeah, and rocky quality. She
no we rock the party. She's also up in Smarties. I met her, I'm so scared. She said I must stop there so we get. So let's have a dance up I met her, it's unfair. This man she got no hair. Although I know she's what's up, I can see most by the no hair. That's what just the us. And you can't so hey, my husband doesn't so hey. When the rap starts, hey, there's nothing else to say. Hey, this country has no right. Hey, we call it that's you as you can. Sometimes it like ooh, I think she. But I'm a yellow. Hey, I'm my yellow stolen. I'm my young. See my type. Hey, say how was the me? I'm the fucking curly. My brew and get the workers. Make some noise. Oh jelle, hij zag was een PE gemaakt. Een paar van jullie kinderdagsproef, ne? Dank je man. Jullie weet Bluetooth heeft 10 meter, ne? Zo eigenlijk was 10 meter gestuurd, 10 meter tot die bij ook. Ik zeg bij je dank je. Maar graag jullie zeggen one more time. De nooit op hier zo mee. Nooit. Vandaag staan ik hier zo. Bluetooth en alles, Justin Magie steeds door elkaar, yes oh yes! My broer, ik heb niet op tip aan me, wees er op mijn place. Hoe kom kijk je mij zo lezen? Speel die zo'n plessen! Ja, Thijs! Ik geef me dat e-paspoort op de drinken bij je. Schip op haar, nee, wat heb je? Bleskop, fris geskierd door het mensen. En jouw hitster, dit was hoe het is een enter. Kijk wie ik in van die mensen. Hey, vang je niet lekker lekker. Krijg je zien, moet ik me yes so. I'm like, why, shopping expensive. Need to have that you get some. Look at, hey, like a techno, I'm a drink till I can't stand. Yo, you should get those over there. I'm around. Tell them it's from the guy in the brown. Let the DJ on the sound. Get the premiere, get even down with us. I'm about to approach, but I'm like, don't take a blow just to post. On a nice road, I'm gonna be like a host. I want you like these hot dogs, the way they sound. Sexy mama, just wanna do it in water. Hey, tell me what's your number. Don't give me like a man, hey, I think I like you. It'd be nice that I like you. What you want, I won't buy you. I bless, yes. I'm a blesser, I'm a lesser. Clover, little better. What you want, I will get many bester. I'm a book and over. What you gonna see me while I respect her? I don't like waste and sticker. All kind of swat man, let me go serve and collector. I'm about to approach. What's a red coat, I can blow just to post. Oh, when you're losing, you're wait for the blow. Yeah, you shot dogs that wet by some. Sexy mama. Just wanna do it no wonder. Just wanna get your number. Hey, don't give me a number. I think I like you. Make me nice and I'll like you. What you want, I won't buy you. I bless, yes. Hey, worry mama. Kaya ko yung flash. Los yung nanas. Ekiki. Ekfakfas. That's my time to. Hey, get with my ride you. Dala makaras do. Is gonna look lekker. Do you want some more, chummies? Just want some more, my chummy. Nou, ik weet het is wel een woordschool vandaag. Ik zie als ouders die zo jullie ouders is gekeis. Ik weet niet wat nog legal is voor jullie, maar als jullie gekeis is, dan verhoudings wat gebeuren is. Oké, ja, super verhoudings die Justin. Ja, onze ouders zo, ik lijk het zo, hij is die rechter zo. Van Lexus allemaal die zoals in die friendzone, mensen. Oké, dus doen we met die friendzone, want jou bij ouders even. Super strikt. Zie je, check it. Yo, die friendzone is een blijde. Als je zwaar met de boy rijden. Hey, ik kon er ook niet op zijn zijde. Dus ik kon er hoe zo, want wist als een item met de katot zo. White fears, nice fears, black fears. Je speelt echt de rand zo, want ze altijd was een right fears. Want dan zit ons voor life together, right? With my test, de height is een double lang tot die blijf hier. Dan ben ik aan het draaien nou van. Hey, je weet nog zo was nou een lang dan. Hey, I'm reaching for you like I'm Nelson. We moeten ook wel niet verstaan om jouw function, dan word je zo. Maar ik voel me nou wel lekker aan het zeggen. Hey, ik ken de kwaliteit die mogen maar voor mij. Hey, de hoofd was naast de pas, ik heb
nervous, so baby girl is with a lot of man, I like the fun. Hey, let's take a pass for the day, papa, you give for me, you give for me. So when I like the swap, Nazis. As you make the best for baby girl is with a lot of man, I like the fun. Let's take a pass for the day, papa, you give for me, you give for me. So when I like the swap. Ik zie die niks in, maar ik ben als je oordeel. Maar wat je zwart hebt, als brazers is zo real. Laten zijn vriend, wie de Michael Scofield. Als friends al die mamas, al wie de Michael Scofield. Ik wil je parents niet meer, like I'm the Santo. Maar ga naar me, jongens, maar mijn actions waar dan. Wie let up the doors, listen to your brass down. Wat zal die kunnen, wat maakt het dan zo goed? I respect you, my heart selects you. Not me, believe me, girl, it's hard to get through. What I'm trying to say is I smart you. No one else, baby girl, only you. Hey, cause I don't want you to friend zone me. These I don't know you, don't get out of my ouchie. Next year, look, say up as many times feeling. On the love, one more time, please. As he made the rush, baby girl, let's take a look. Oh, man, I need the fun. Hey, let's take a pass for the day. Nobody, you give for me, you give for you. So I don't make the trust. Hey, so as he made the rush, baby girl, let's take a look. Oh, man, I need the fun. Hey, let's take a pass for the day. Nobody, you give for me, you give for you. So I don't make the trust. Make some noise! Toch lekker hier. Is ook bier van die dal of my zee. Hey, lekker hier. Toch lekker hier. Justin Bacho, ik moet apologize man. Die ook mensen raar hoofd zo. Die anties zo die zo check van maak die man die so voor die anties en die wat gevonden op een set sorry. Pas. Kom ons krijgen gewoon, ons gaan het weg niet brengen. Voor die anties wat zit en check. Voet jullie aan, ik is sorry. Jullie is het gevouwen arms, ik kan er zwaai. Maar jij zit daar, ik weet niet wat maakt die jongen. Antie, ik is sorry. Maar ik heb iets voor jou, ook iets op bed tip voor je body. Ze gebeurt erop, ze geeft mij rapport. Ze heeft die nacht, ik heb die ogen maar zwaar. Ze are confused, ik zeg al jongen, weer die activeren. Ze kan niet meer aan kijken, nou. Dus ze zegt, ga gewoon doen straight. Die naar dochter een beetje, dus hoe heet je hoe zij? Very fly, weet je how you, ga je doen dat de joker? Hoe mijn vader, hoe maak ik nou? Die activeert zo, ze is makkelijk. Ze is weer weg, ze zijn net die dood. Als ik met haar rij, word ik zo gelijk van lassen. Of wat? Of wat? Zoek zo, of wat? Kom maar, ja, die zoekt zo, zoek zo, I am a chief, I house the officers, say I am with energy, as watching it in the light, yes, she's a baby. I am a chief, I house the officers, say I am with energy, as watching it in the light. Ja, die breng ik juist toe. Ik heb zo'n dans meer in de hoek, broer. We gaan dus zo. Check ik zo niet hoor. Die niks dat ik voel met de hand op mijn spoor. Ja, we gaan maar nog goed eten. Ik wil opstaan met zijn siesta en zieten. Trek maar naar voor, als lekker jongens vieren. Ik was langs in de pressure voor gesqueezed. En we zijn aan die bias, was in het ging. Ze zeggen, shh, er gaat van die man schelen. Jullie hebben ons zeker zeggen, ze was heel drie, dat jullie on the go. En was heel dingen. Jullie hebben zeker maar was iemand. Hij is een jongen, ik doe het daar mee. Hij dacht gelos van een jongen te moesman. Dus ik kom hier niet meer met een comment op dat. Hey, en daar is dan. Kom weer met mijn zin. Ze zeggen, wij zijn aan die meer cool. Je nog meer joh, die achterzaak met je gekeken. Ja, ja. Maar ze weer actief. Of wat? Of wat? Ja, die zoekt op BT. Zij zoekt op BT. Of wat? Kom maar. Ja, die zoekt op BT. Zij zoekt op BT. En jouw coachie. Wat is de officers? Zij zeggen, I am with energy. As watching it in the light. I am a chief, I house the officers, say I am with energy, is watching it in the light. Agad sa mga pinitusan, hindi na bawas live na yung kumplang. Check it out, doktor mas may husman. At kami na kasi mag-bruise sa lekutman. Fulang aso may rock, may crash goosebumps. Ik wil aan geen boys, way die humans. Vragen waar je maar wat je wat je is mijn zus. Oh, je kunt al eens zakken voor mijn koes. Ik ging het jong gedroogd, overigens was het was zo, I know. Toen kreeg ik
was kijk judo. Toen kreeg ik het naar voren en daar is van de roos. Ik die jacht daar hardy, maar dat is nog goed. Mijn man en die is sakie. En we zoeken voor een jong, samen van 10 oude wat staat. En zoeken. Ja, te zoeken, zij zoeken, a young man cheat, how's the doctor says, say a young man, energy is what you need to know, yes, it's a baby. A young man cheat, how's the doctor says, say a young man, with energy is what you need to know. Maar vandaag zullen wij het dan weer. Als jullie lekker die langzaam hoor. Ik weet dus de woordschool en alles niet. Man moet een boodschap bij je woord dragen. Verstaan jullie als jong mensen hier, Justin? Voor bij jong mensen hier. Zo wat ik ga doen is, ik ga die song doen. Ik heb gewoonlijk moves, maar ik ga niet alle moves doen die van. Je wilt me zo niet goed op bij zien, verstaan? Maar ik voel ik moet een boodschap overdragen. Zo kort zoals ik hier is, mijn braaf. Moet ik die boodschap overdragen. Bij een keer leren mensen andere mensen zijn fout uit. You know what I'm saying? Mensen moeten mensen leren andere mensen. Mijn pa heeft gezegd, van de andere man als je speelt. Because waar hij recht trapt, trap je beter. En waar hij slecht trapt, trap je nog beter. Verstaan je wat ik zeg? Zo kom ik vertellen van mijn fout doen. Ik kan het net in een song doen. En die song zijn naam is But for Pose. Nou jongens, zoals ik zei, zijn we hier hoor. Als we die moves doen hier. Allemaal zeggen, hey! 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 En ik is op die WhatsApp en de body van de check. Als dit is met zo'n jullie die check. Gooi je link, als nog met ons is het. Ik heb blij aan mijn op de kamer als het. Vrouw wat je wil, ze zegt allemaal vrouw, hij is dat. Wat zou je van mij? We staan dus in sounding like you wanna check. We zo net als ik doe, maar jullie schiet ook aan kip. Nek, we zijn hey. Zit in mijn links, oh. En als je hoe me loopt, waarschijnlijk zo van hey, no. Wees mij nou, ik weet dat hij gaat gewoon nou. Klam aan mijn kant, is zo inside, oh. 16 aan location, check my destination. Kom in pavement, I come van je huis. En ik doe het met mijn eigen. Zonder hesitation, ik kan zien, zit mij wacht. Ja, ik ga niet asemen. Ik ga maar met dit is die laatste man. Ik ben zo hey. Zeg maar zijn linker, zeg maar nou nou. Nog als ik kijk voor je man. Zie me ja. Ja, ik ga niet asemen. Je gaat naar de dit is die laatste man. Ik ben zo hey. Zeg maar zijn linker, zeg maar nou nou. Nog als ik kijk voor je man. Long story short, want ze springen in die kamer. Ik is in de boek, ben voor mij wachten. Waarom is hij klaar? Is dit te praten? Ik weet ze mama, geef me je kans te laten. Toen we praten daar. Maar verraden, situatie het gesticht. Wie op mijn taten, wees aan haas, zijn hazen, laat ik haas geraken. Ik wees in de hoe op aan de plank gerazen, dat niet. En dan weer voel, hoe zul je niet stoel? Van ons laat ons stoel, hoe zul je niet diep? Hoe je kunt ze doen? Ik denk voor mezelf, voor die spelen, dat ik mijn boeps. Anders zo weer rood, haast, hier zo mijn hoofd, ja. Ik ga me lekker aan de kan aan toezen. Ik was aan voort, ja. Ik maak mijn hoofd braaf, maar bij weer de jammer, ik niet het dus geen opstaan. Wat ze zijn wat? Laat ik gewoon het asemen. Even door me, ja, dit is die laatste man. Ik ben zo hey. Ik was aan de linker, zeg maar nou nou. Nog als ik kijk voor je man. Zie je wacht. Laat ik gewoon het asemen. Ik ga naar de linker, dit is die laatste man. Ik ben zo hey. Ik was aan de linker, zeg maar nou nou. Nog als ik kijk voor je man. Nou ik was dood. Klaar voor de vorm. Je zo maar niet, is lights out op je vroon. Ik word een pik. Hier met de caption, oh joh, nog snel. Ze is een baas van een klok. Op die leven zit die geraas voor die jong. Ik word nog een zoon, ik zie die straat en van ons door. Een baas op die jong. Jee, waar ik leren hoe je. Ik sta niet met mijn groen door. Ze leven, ze wist me gaan. Hij doet me jullie leven. Ik vraag waar ze achter deze zit mijn baas weer door. Trek mijn broer, achterste voer. Die kilo onder die couch, langzaam zijn moer. Ik zit even vandaag en ik verloor. Mijn broer, toen maak je die een koop. Ik zit zo nog gewoon wacht. Laat ik gewoon niet asemen. Ik wil hem ook komen, het is de laatste maal. Het is mijn hey. Maar ik wil jullie houden. Nog als ik kijk voor je man. Hoe wacht, laat ik gewoon niet asemen. Zij ze Het is die laatste man. Ik ben hey. is als in die oude. Nog als ik kijk voor je man. Maar ik snap nog.
Alright. Girlfriend? What's your name, girlfriend? Maak geraas voor Casey! Weet je wat ik Casey? Hier heb ik die shop choir als ik moest op die stil staan. En vraag, oh, wat gaat aan? Casey heeft nog beter als jij. Dankie Casey, dankie. Wat is jouw naam, girlfriend? Tyler. Ze zegt, hoort de Tyler? Oh, ze zegt, Kyla. Nee, kom zien me gewoon weer dat ik morgen. Hey, mag daar zo'n Tyler? En dat kwijt naam is er. Girlfriend, wat is jouw naam? Wie schaam is niet zo right, man? Megan. Megan, don't be calm, man. Yeah, really don't be calm, man. Ik en Justin Weigel, ons is warm, zoals 10 bal, man. When I drop the next song, maak hem niet de plek voor jou, nigga. You know why? Die song zijn naam was Sakkum Sarah. Als je er hier! Allemaal in die plek. Werk samen. Kijk die klak. Sorry maar, weer geblaas, hongrie, Afrikaans, hele gemaakt, wie wil ook spit. Sta maar Megan, lekker aan die plekkie. Megan, schud hem lekker nekkies. Ik ga naar de brug, maar ik kan het wel. Brug naar rechts, drum, zullen we dus. Schud het over wat je brengt, het hoofd, maar ze kunnen visie voor hem. Lekker zie je, dat, zelfs nog eens kun je klap. Wie komt nou weer hier van mij? Weet je, ik heb niet meer van mij. Klom lijkt me staan op vier partijen en nieuw piekpa op het dierenterrein. Wauw! Tyler, als ik maar hier. Of Tyler, als ik maar hier. Er is Tyler naar mijn relatie. Schud hem lekker nakjes, hou van die reps. Nooit met de worry. Wie die niet van ons zit, kunnen ze die curry. Ga jij nooit, goed raak je bij die. Worry, ik ga zien, gaat naar Sally. Sorry, be just a be marvelous attention. No time to watch with us. I'm going to be a boy, you're not an enemy. But when you're a boy, you're not after it. I'm the boy with a little blue white. And then, there you go. No. Do the great tricks, do the slow go. No play fast, no. I'm a right boy, not a man of flow, no. The way you play the MNX, oh no. If you're a head, you don't spend it, I go blow. I'm the brown guy, I said the low girl. Yeah. Oké, nou Jelle, de kleine was kwijt. Die volgende Jelle, ga naar rock. Justin, hoe kan je me spelen? Speels kan je basket laten en basket kan naar de
support rapaz. Que pa iba bien mo po sa pag. Ikitapan na palaman. Pagkabot na beer, mabagkapag. Yeah, ikabas na pan na beer, mabir pa pan na beer. Pagkabot po, nakawa, gawin na po sa pagkapag. Di ba sa kanina ang masuma, hiya ka na sa aking brand ka na nagas. E pagkakala ka na sa iyo, spell slip ka. Yan ang mga kapatid, make some noise! Your best friend might be straight. Your best friend might be wet. That's what my room goes crazy. Straight. Your best friend might be straight. Your best friend might be wet. Straight. Are you done, Kiana? Ja. Kan je dit? Goh, je nou een beetje man, ik is nog boeg, ik heb veel gehad, dat is niet, ik heb liefst van de kaap afgehaald, ik heb van Piki afgehaald, dat is veel, maar heb je een beetje van die mensen? Een beetje freestyle. Gooi een freestyle. Van die snijds, bro. Gaan we? Oké, ga maar. De mensen kennen ik als Justin Bieber. Ik maak die beats dat ik kunnen schitteren in leven. Ja? Ik kom ook op praten, die is mijn sancties in. Als je dat niet wil, ga je naar school. Ga eens. 3, 2, 1, 6. Jij is geslecht. Check it out, vertrek ik. Ik die beugel van mijn nummers. Wat jouw beste zet. Hoe mijn broer is zoel. Jij doet de groef. Zoek bij je moeder, papa. Doe mij daar een oef. Ja, Joyce. Die is terug om ik dan te stoel. Nou, dat ik laat je moeder nog een geboren. Ik heb zwaar gewoon een kleine man. Die man is beswoppen. Dat was hij maar. Gooi nog op nou. Maak hier die lockdown, ik zoek je huis. Ik weet anders lekker dat wat ik in Jij is een gooien. liever niet meer anders wat ik in zijn huis. Ik ga pakken wat daarvoor, ik ga niet uit zo'n stip back. Nog een jaar rest, zullen we die lucht te goed aan weg check. Chicken in die hele zaak, in mijn seks. Sommer moet niet als een breken daar op die tekst. Ik klaar op die chick, ik ga niet relax. Die tekst is een waard, we braken aan het slecht. We luchten in de raas, we draaien op plek. Ze maken niet meer in de helft, we draaien op de best. One, two, sticker. Ik heb allemaal een goede sticker. Maar los om orang waris van, isos kaman ang aniyan ng Bruni. Ako mag-iman naman, kanaw ni Pati Pati ko yan ang iso na sa nagyan ko yung kamera. Wat ik wil ik gebruiken, waar ik gebruik? Wacht, we gaan het zo en get zes. Jij is gezet, je check it out, vertrek ik. Ik heb van mijn nummers, wat jouw beste zet. Hoe mijn broer is zoel. Jij doet de groef. Zoek voor je moeder, papa. Doe mij daar een oef. Hoe met een brak dan, ey, ik heb er nog geen op gaan sluk. Je hebt ons toe, die wilde ik het lukt. Maar gaat niet eens een getrap op mijn mond. Mijn broer is stuk. Zij wijs en doos en het stuk. Ik zit, zeggers, testen. Wij de maag in de rug van die hele bliksprak is een branden, hey. Wij zijn wat in de rug is een branden, hey. Wij zijn wat met die slapen als een pakje bij de burger naar de stoel. We breien van de lippen, breien van die samen door. Die wordt als een stoel, dat was het zo. We hebben de dansboel, passel. Wij zijn zes, maar die zit aan de wand door. Maar ik ben niet met zijn party aan. Kan ik wel doen, maar zoals wat ze mag. Als je maar niet lijkt, is je plan is aan. Hey, quick broers op de daan bestaan. Op niet alle jongens op de been te staan. Zeg dat hele jongens in de spijt vandaan. Dat is net als naast hij steunt en aan. Nou, maar dat heb ik eruit gemaakt. Is het mijn nummer, hoor ik. Was het cool? Loop het checken. Jullie liegen me als een rapper. Met burger. Doe het lekker. Wie ik het rot was. Jij maar gas. Papa, ik zie mijn kus. Check the again, shit. Jij is geslecht. Je check it out, vertel ik. Ik heb van mijn nummers, wat jouw beste zet. Hoe mijn broer is zoel. Jij doet de groef. Zo gooi je moeder, papa. Doe mij daar een oef. Kijk jullie. Als je kan hier, maar hier kan ik je brengen. Oké, kom eens. Jullie praten aan het voetballen. Willen wat is die controle? Ik heb vet geraakt, ik zou mijn top uitgetrokken. Maar omdat ik te veel doe met de noedels hier, heb ik een beetje druk geraakt. Maar ik heb hier nog gehouden, ik zou een bodybuilder geweest zijn. Check hier, left titty. Right titty. Both titties. Maar ik werk hard om mijn sixpack terug te krijgen. Mijn sixpack is nou een partypack. Maken ze niet zo met ways betrokken. En voor de kleine spotten!
goed gaat, hoor je dat lekker aan voor de verder? Veilig voor de race toe. Zwaar niet al op meisje, maar je dat hier. Hey, hey, yo, als er niet zo mee je hoort, maar kloppen. Sta tegen mij niet lopen. Zie je mij dan weer voor je te rollen. Alleen zit daar tegen kloppen. Waar hij spotten, waar hij laat de shotten. Maak hij lang, vraag hij bossen. Hij niet maakt, hij smaakt toe blokken. Naar de man, ik zie ons in ons op. Zo lekker, je hebt precies zeker. Ik zoek ze al uit, ja, serieus. Ik wil een brand zien, ik hoop dat ik een beetje hard en klappen. Maar mijn huizen, it's all what my partner say. You check it, what the what? What the what? I got that what the what? What the what? What the what? Verzet me niet waar, wat je niet. Wat je niet te vragen. En ze stiet van rust, dan wie is dit helemaal. Studeren op. Wat is dat? Zeg je dat ik was gezond en dan plak hier weer op hoog en los. Dan zou we de toestel moest zo goed. Gepraat dat je trekt. Laat het passen, maar weg te vallen. Ja, dan voel ik dat weg. Hoort niet naar diep, maar is niets te waar. Schrijf met de kijk als je nu met draaien zit. Hier weg, hè. Steeds aan. Waarom dat ben ik eerst te blij? Want ik sta gewoon niet voor die man. Als jullie hier. What the what? What gets up? What the what? What the what? I can make what the what? Shot, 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 shot. What the what? What gets up? What the what? What the what? I can make what the what? Ik doe het voor je gaat in die straat op. En moet ik met mij niet meer gaan zo. Direct zo maar af, daarom zijn wij baas op. Ik kan niet bij de mensen die ons op pap voor. Ik ga te laat door, en dan ga ik dag met de vraag op. Ga niet bang van je staat met een grap voor. Dus je gaat met je gooien met een laag voor. Sta maar van dus je net stuk. Ik kan me dan van de man, hoofd van de lange man. Met de oude zijn de kroon als de lange man. Zit nog gewoon in de hoofd, als die man eruit van de man. Wat zijn wij kan man? Is die liefjes, de fietsers, de korte staan weer aan vliegers. Wat zou mama kan wielers? Kijk, ik kan mij op die jet, zit zo wat visje achter. Ik ben hier, kan terug en ik kan net eens mijn vraag. Zeg, what the what? Sprut, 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 sprut. What the what? What gets up? What the what? Sprut, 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 sprut. What the what? I can make what the what? Make some noise! What gets up? What the what? What the what? Ik ga zijn voor de world! Jullie dankjewel! Mijn naam is Harry P. Hij is Justin Vega. Stefanie Talaf, Marisie, dankjewel! Ja, we gaan het hier voor jullie zien. Justin Vega.